Welkom in de Dorpskerk, de peperbus in Leidschendam. Mijn naam is Jaap Hogendam en ik ben voorzitter van de Stichting Vrienden van de Dorpskerk Leidschendam. De stichting is een half jaar geleden opgericht om het behoud van dit cultuurhistorisch monument te gaan ondersteunen. We hebben hier een kerkelijke gemeente, een protestantse gemeente Leidschendam, die kerkt hier. Maar wat zie je met de loop der jaren? Dat de mensen worden ouder, vergrijzen en het aantal gemeenteleden neemt af. Daar dit toch een typisch en markant kerkje is hier in het thuisgebied van Leidschendam, is het zonde als we daar niet optimaal gebruik van kunnen maken als Leidschendammers en omgeving. Daarom is zo de stichting op te richten. Want wat kan die stichting namelijk? Die stichting die kan namelijk stimuleren de cultuurhistorische waarde van het kerkje. Het bestuur bestaat uit verschillende mensen. Een paar uit de kerk, mensen die nog actief zijn in de kerk. En een aantal mensen die niet actief zijn in de kerk, maar wel ergens anders. Ik hoor tot de laatste groep, dus ik ben niet praktiserend gelovig. Zeg maar aardse zaken gebeuren er al hier. Er wordt al voor klassiek, geeft hier al optredens. Als je te vieren hebt of wat te herdenken hebt. Dat zijn allemaal zaken die we willen stimuleren. Mijn naam is Kees van der Brugge en ik ben bestuurslid van Vrienden van de Dorpskerk. Ik ga u aan de hand van wat prenten iets vertellen over de geschiedenis van de Dorpskerk. U ziet hier de eerste prent die we laten zien. Zo rond 1600, eigenlijk 1619, begon men te denken om de kerk te bouwen, een protestantse kerk in Voor. De gemeente Leidschendam bestond nog niet. En rond 1650 was het ook zover dat er gebouwd werd en dat er een nieuwe kerk ontstond. U ziet hier het plaatje, hoe de kerk eruit zag. Het is een heel beroemd schilderij van Lafargue. Als je goed kijkt zie je nog niet dat er een sluis is. Er is nog een aansluitende bebouwing. En het is gemaakt door de architect van Schaterzande. Dat was de architect ook van de Marikerk en de Lakenhal in Leiden. U ziet dat het een achtkantige kerk is met een ronde koepel. Maar helaas, 40 jaar later brandde die kerk totaal af en moest er weer opnieuw gebouwd worden. Men ging een loterij bedenken om geld te genereren en er werd zowaar zo'n 25.000 gulden, in die tijd een enorm bedrag, werd er bijeengebracht en de kerk werd herbouwd. En eigenlijk was het zo dat men zelfs dacht, we moeten hem slopen. Uiteindelijk is dat niet gebeurd en de kerk werd opnieuw gebouwd. Maar hij ziet er dan ook heel anders uit. In plaats van de ronde koepel krijgt hij dadelijk een spitse tentvormig dak met een klein torentje waar dan de luidklok in is. Gaan we nu naar de volgende plaat. Op deze tweede prent zien we dan het kerkje zoals die er nu bij staat. Dat is een beeldbepalend element zo rond de sluizen. In pakweg 1920 is de kerk nog sterk verbouwd. In principe was het orgel aan de kant van de preekstoel. En dat is toen verhuisd naar de overkant. Daar werd een galerij gebouwd omdat men de gelovigen niet meer kwijt kon, zodat er meer ruimte was. Later, zo rond 1960, is het zaakje weer omgedraaid en werd het orgel weer teruggeplaatst. De preekstoel is eigenlijk het oudste element van de kerk. Hij is uit 1693 en de brand was toen in 1690. Met andere woorden, deze is iets ouder, want de oude preekstoel die was natuurlijk volledig verbrand. U ziet dat het heel gebeeldhouwd is met een aantal panelen van hoop, standvastigheid, gerechtigheid. En hier bij de ingang het zogenaamde alziend oog. Als we zo in de kerk kijken, dan zie je rechts ramen, maar dat is nu gewoon vensterglas. Voor de Franse tijd waren dat gebrandschilderde ramen, maar die moesten van de Fransen verwijderd worden, tot groot verdriet van de kerk. Maar er zaten wapenschilden in en dat was streng verboden. Dus die zijn eruit gesloopt en nooit meer teruggekomen. Ook het wapenschild wat je bij de orgel ziet, waar het wapen van Leiden in zit, dat moest verwijderd worden en vernietigd worden. Maar de meubelmaker die dat moest doen, heeft dit wapenschild verstopt en de Fransen zijn daar nooit achter gekomen. En na de Franse tijd is het teruggeplaatst. Dit was trouwens in die tijd van de Fransen een soort exercitieplaats. Soldaten liepen hier met grote lansen
en geweren met bajonetten. En de lamp, dat was een mooie koperen kaarsenlamp, die zat altijd in de weg en die hebben ze eruit gehaald en die is verloren gegaan. Later is daarvoor een lamp van Venetiaans glas voor in de plaats gekomen.